Een blier famke en een bliere meid en een echte mooie meid, een echte puber en die genoot van het leven. We ben blij dat we ze kent hebben, maar we gaan er nog graag een heel product van genieten wilt. Dat vertelt Willem van der Veen, de zwager van Marianne Vaatstra. De Jeremijs kwanheid Bouke Vaatstra zocht hij vooruit naar Mongen, want het DNA-onderzoek echt begint. Die spanning is heel groot. Die spanning is ontzettend groot. Ik wil vertellen, ik word er vannacht wekker van. En dan zo die beelden van het aannemen van DNA. Maar ja, gelukkig sleepte ik voor erin, maar dat is wel een teken dat er een stuk spanning aanwezig is natuurlijk. Bouke Vaatstra en ik andere mannelijke familieleden binnen uitgenodigd om DNA uit te stingen. Ze gaan alle jaar. Ik Vaatstra zelf. Ja. Ik moet erheen, mijn zwan moet erheen, mijn schoonzwan moet erheen. En dat vind ik zeer terecht. Dat is ook een teken, ik wil maar zeggen, dat we net in oorslagen. En daar ben ik heel blij mee, want ja, in een familietak, in een veertig weet je net wat er zit. En wat er gebeurd is. De sporthal van de Westereen is klaar voor de komst van honderden mannen uit het dorp. Dwarsbelang verwacht dat een hege opkomst en denkt correct als justitie dat de moordenaar van Marianne Vaatstra net 4 voortwennet. Een hele bekende wedstrijd weet ik net, maar wel in je jure uit omjouwing. Dat zei mijn gevoel had dat eigenlijk altijd wel zijn. Want ja, zij iets hier op het platteland, dat gebeurt zomaar net. En dan mag het eens wel, en op dat plak, zou al gelegen, dan mag het eens wel in een wedstrijd die je bekend wedstrijd. Bouke Vaatstra neemt het onderzoek een laatste kans om een eind te maken aan 13 jaar van verdriet en onzekerheid. Hij docht een beroep op alle 8080 man die het vregen binnen om mij te werken. Ik denk dat ik net één graag een zo'n beest in een familie had wil, die dat dien had. Dus ja, dan roep ik wel op van, doe alsjeblieft mij.